Evan Humming, Bakkerbietje gewoon. Ja. Tot zo even aan het woord. Ook directeur van de lokale centrum Mercurius hier in Leeuwarden. En stichter van dit amateurfestival in het huidige vorm. Ja. En de tweede jurylid hebben de deelnemers aan de workshop van middag uitgebreid aan kunnen zien en horen. Jorn Hermsen komt bij de andere microfoon. Jorn Hermsen is docent Media en Entertainment Management van de Christelijke Hogeschool Noord-Nederland. Er is nog een derde jurylid die heeft meegejureerd en dus verantwoordelijk is voor de keuze die u zullen horen. Dat is Bob de Boer. Bob de Boer is AV-docent bij de Noordelijke Hogeschool Leeuwarden, maar kon helaas vanavond niet aanwezig zijn. Ik zeg er even bij dat de jury een juryrapport heeft geschreven. Dat krijgt de deelnemers allemaal thuis gestuurd. Dat wordt vanavond niet uitgereikt. Maar wel uitgereikt wordt de Matador in tegelvorm voor de winnaars in de drie categorieën. En dat kon niet anders goed gaan dan met Klaske Kooistra, ziet er hier staan, stagiaire bij Parnas, die het hele circus heeft georganiseerd. Nou, om de spanning niet ondraaglijk te maken, gaan we over tot de bekendmaking van de winnaars. En het allereerst in de categorie jongeren. Ik geef het woord aan Erwin. Nou, ik heb nog niks gedaan, maar dat komt al wat los. Dat is fantastisch. Of we hebben niks gedaan, dat is ook niet helemaal waar natuurlijk. We hebben verschillende uurtjes films gezien. Jord, ik en Bob. Die om persoonlijke omstandigheden hier helaas niet bij kan zijn. Maar hij doet een vriendelijke groeten bij deze. En we hebben diverse uurtjes naar films gekeken en daar een selectie uit gemaakt. De drie winnaars in de diverse categorieën die staan op mijn briefje. Die gaan we nu aan u bekendmaken. Ik heb het genoegen om de eerste prijs uit te mogen reiken of bekend te mogen maken. En daarna zal mijn collega jurylid Jorn er iets over zeggen. Als de prijswinnaar aanwezig is, als ik die zo meteen doe, kom dan meteen naar voren om je felicitaties in ontvangst te nemen en ook even het commentaar van mijn zeer gewaardeerde jury. De winnaar in de categorie jongeren 2006 is geworden het Pieter Jellis Junior College met de film Johnny Holland. Kindermaker in de zaal, of iemand die het begeleid heeft of op een andere manier met deze productie te maken heeft. Deze kant op komt iemand. Nou, dan zullen wij zorgen dat de prijs alsnog bij de mensen terecht komt. En misschien wil jij nog wel even iets zeggen over de film. Ja, het was een beetje een maffia filmpje. Dat staat lekker in elkaar, dus lekker vlot gesneden en leuk deuk. Hij zit er wel op Blackboard. We rijden zo meteen op Niveau Noord, dus ik ga gewoon even bekijken. Het is wel op Blackboard, kan je het later weer maken? Ja, dat was het. We hadden al gezien dat het Pieter Jellis junior was, dus we hadden al geconstateerd, misschien is het weer tijd geweest en komt het hier niet komen. Maar die prijs die komt natuurlijk naar ze toe. In de categorie amateurs maakt Jorn nu bekend wie de winnaar is. Ja, in de categorie amateurs waren een aantal filmpjes. En laten we gewoon kort houden. Tegenwind van Ronald Kok en Wouter Bakker. Zijn Ronald Kok en Wouter Bakker hier in de zaal? Is nu de vraag. Of moeten wij alle tegels, juryrapporten, er komt iemand, doen? Of kun je alleen bestellen? Nee? Jij kan het nu in ontvangst nemen voor jezelf. Nou, van harte gefeliciteerd. Kom even op het podium staan. Kom. Nou, de prijs wordt in ontvangst genomen door vriend van de filmmakers. Hou hem er even omhoog, hartstikke prachtig. En maak het maar.
misschien wil je van ons nog overbrengen dat wij zeer verrast waren door deze film. Mensen gaan zo meteen zien, om 8:30 wordt hij gedraaid in de Nivo Noordzaal. Hij begint en dan opeens, en meer zeggen we het niet over. Ga hem zien. Dan wil ik nog bloemen bij zo. Ja. Heren, wie heeft daar gewonnen? Ik mag zeggen wie het gewonnen is, maar alvorens dat te doen, wil ik graag nog een kleine uitleg geven, want er hoort er natuurlijk ook bij. We hadden een probleem met deze film, dachten wij, en achteraf bleek dat dat gelukkig niet zo was. De film is namelijk heel erg goed. Heel erg goed. Zo goed zelfs dat wij als ervaren filmkijkers dachten, hier gaat iets niet goed. Hij is te goed. Wij dachten niet dat deze film door een semi-professioneel iemand was gemaakt, of met heel veel geld, of met fantastische middelen, of met misschien wel iets te veel hulp van professionele mensen. Wij twijfelden daaraan zo sterk dat wij Klaske Koolstra opdracht hebben gegeven, letterlijk, om uit te zoeken wat de achtergrond van de makers van deze film was. En uit dat onderzoek is gebleken dat de makers echt oprecht meedoen aan deze categorie. En daarom hebben wij na heel hoog heen en weer gemaild en gebeld besloten om als winnaar uit te roepen... Beetjes. Mirjam de Wild. Ja, met allemaal. Ik kwam op de wc of zo. En dan komen allemaal beestjes aan rennen. Okay. En dan gaat hij op de wc-beeld staan. Dat komen allemaal 3D waarschijnlijk. Maar je moet wel, zeg maar 10 jaar geleden, zou het gewoon in de bioscoop vette effect zijn. Het is nu, nu zie je het wel, oh ja, beestjes. Zijn beestjes geanimeerd, weet je. Maar 10 jaar geleden dan zou het gewoon... Weet je, dat is wel goed. Ik geef nog even het woord aan mijn collega Jurinus. Een stukje, had ik alleen maar een stukje. Ja, maar een stukje was wel heel goed. Met ik zou hier ook niet over kunnen zeggen van... Met die geluid... Want ik denk dat het de meeste het leuk is om ervan te gaan kijken. Wij waren heel verrast en denken, dit is ook zo'n stukje. Nee, eens. Ja, ik wil nog even zeggen, ik wil iedereen die deze film mogelijk heeft gemaakt heel erg bedanken. Zeker? Hij heeft namelijk alleen maar gemaakt kunnen worden dat we zoveel sponsors hadden. En voor iedereen die het mooi vindt, komend jaar willen we nog een betere maken. En ook daarvoor zijn we op zoek naar heel veel sponsors. Dus iedereen die het mooi genoeg vindt, kom dan toe en zeg hoe heel veel sponsors. Ja, zo werkt dat vandaag in de filmindustrie. Dus heel goed gedaan. Nogmaals gefeliciteerd. Je moet het ijzer smeren als het heet is, en dat is het vanavond. Hartelijk dank, je gefeliciteerd. En volgend jaar krijgen we dus opnieuw een film van Mirjam de Wild. Dit was de prijsuitreiking. Ik wil ook nog even noemen, Geurt van de Weg.